Curaçao op de lijst Trump staat. Dat is natuurlijk de lijst die de Amerikaanse president Donald Trump gisteren heeft gepresenteerd. Hij heeft handelstarieven opgelegd of verhoogd, wereldwijd. En ook Curaçao, Aruba en Sint Maarten staan op de lijst van de tarieven. De BES-eilanden staan niet op de lijst, waarschijnlijk omdat zij onder de tarieven van de Europese Unie vallen. Maar voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten geldt vanaf nu een tarief van 10% voor export naar de VS en 10% voor wederzijdse Amerikaanse kortingen op tarieven. Het feit dat de landen ook genoemd worden op de lijst betekent waarschijnlijk dat de voordelen die er nu bestaan zullen verdwijnen. Curaçao, Aruba en Sint Maarten zijn lid van de Caribbean Basin Trade Partnership Act. Die werd in 2000 opgericht en geldt tot 2030. En daarmee kunnen Caribische landen, waaronder Curaçao, belastingvrije toegang tot de Amerikaanse markt krijgen voor 6000 verschillende producten. Het gaat om kleding, schoenen, aardolieproducten en dergelijke. Of die voordelen nog blijven bestaan na de invoering van de handelstarieven van Trump, daar zijn grote vragen over.